De Franse filosoof en schrijver Marcel Proust schreef bij leven een vragenlijst ten einde zichzelf en zijn omgeving beter te leren kennen. Die vragen die gebruiken wij een beetje als leidraad voor een gesprek met een Limburgse cultuurmaker of cultuurminnaar. En vandaag is dat niemand minder dan zangeres en musicalactrice Suus Segers. Suus, eerste Proustvraag. Wat is je huidige gemoedstoestand? Oh, ik sprankel van binnen. Ja? Nee, ik vind het ik voel me oké. Sprankel je van binnen omdat je 40 bent geworden? Op een vrijdag de 13e werd jij 40. Ja, dat klopt. Ja, maar ik vind het wel vrijdag de 13e. Een zwarte kat, ja, dat is ook zoiets. Maar ja, 40, volgens mij wordt het leven alleen maar mooier. Deed het je wat, 40 worden? Want in mijn hoofd moest ik denken toen ik dat hoorde dat jij 40 werd. Toen dacht ik, god, het meisje met de eeuwige jeugd heeft toch nog, is halverwege ineens. Ja, maar dat als ik zelf in de spiegel kijk, denk ik dat precies zo. Maar dan denk ik, als ik 60 ben, zie ik eruit als 50. Dus inderdaad, 40 is voor mij, het is maar een getal. Ik vind het heerlijk. Hoe ouder ik word, hoe fijner het en makkelijker het misschien wordt. In de zin van dat je je minder druk maakt om alles wat daarbuiten zit. Die poeha en dat gedoe. En ja, het leven is zoals het is. En daar hobbel je, ik weet niet. Dus het cliché is echt waar, verstand komt met de jaren. Ja. Ja, misschien wel, ja. Maar toen ik 30 werd, heb ik het ook heel groot gevierd. Toen ik dacht, oh yes, nu kan ik gewoon, het leven wordt steeds leuker, denk ik, ja. En verstand komt met de jaren. Ik ben er blij om. Ja, want het leek me toch geen makkelijk. Ik had het idee juist dat het ook geen makkelijk jaar moest zijn. Want je wordt 40. Dat zou mij in ieder geval best wel wat doen. Je hebt de corona en ook vorig jaar stierf je vader. Het is wel een existentieel jaar of zo. Ja, dat kan je wel zeggen. Ja, als ik het een cijfer zou moeten geven, dan zou het ik zei gisteren nog, dan is het een 6. Maar nu je het zo zegt, is het misschien ook zelfs wel minder. Ik vind het geen fijn jaar geweest. En het is ook voorbij gevlogen. En het feit dat mijn vader overleed was, ja, dat sloeg alles omver. En daar ben ik eigenlijk 40 geworden. Oh, daarom was het nu niet erg, want je was het al. Ja. Jullie hadden wel iets heel, heel bijzonders gedaan. Dat vond ik zo mooi, dus je moet het toch nog even vertellen. Jij bent met de familie naar Zweden gereden om een grafsteen te kopen. Wil je dat vertellen of niet? Ja, nou niet te kopen. Mijn vader op zijn... het is allemaal in 3 weken tijd is het gebeurd. Mijn zus woont in Zweden. En daar is hij een aantal jaren, was hij daar een lange tijd. En toen heeft hij in de tuin liggen te werken. En toen heeft hij liggen te rommelen met een steen die hij er niet uit kreeg. Ja. En toen zei hij, toen mijn zus over was, zei hij, we hadden het over wat er allemaal mocht gebeuren. En toen zei hij, ik wil een steen uit Zweden op mijn graf. En ik weet ook welke. Dat was die steen. En toen zijn we inderdaad, toen hij overleden is, hebben we mijn zus teruggebracht naar Zweden in de camper. Die hadden we net. Was eigenlijk bedoeld om ooit met z'n allen in te gaan. Maar ja, dat kan niet meer. Toen hebben mijn zus is teruggebracht. De hond, mijn moeder, Ries, mijn man en ik. En toen hebben we daar de steen zijn we gaan halen met perspectief van groot en klein was waarschijnlijk een beetje weg bij mijn vader al. Want het ding was veel te groot, die kon helemaal niet mee. Dus die hebben we daar gelaten, daar kan mijn zus iets mee. Maar we hebben toen wel, in haar tuin hebben we andere stenen verzameld. En die zijn mee teruggegaan. En het mooiste was dat mijn moeder pakt een steen waarvan ze dacht, die moet ik meenemen. En ze draait hem om. En dat is een hartvorm. En hij is ook zelfs rozig. Ja. Oh. En die ligt voor de steen van mijn vader. Was het een liefdevol gezin waaruit je kwam? Ja. Wanneer kwam je voor het eerst in aanraking met kunst? Was er veel muziek in jullie gezin vroeger? Nee, dat is heel gek. Ja, slager en zo. Weet je wel, de echte... Radio Luxemburg gewoon. Ja, in de auto ook altijd rock'n'roll van vroeger en slagermuziek, Duitse muziek, maar niet de klassieke, of ik ben daar niet mee opgegroeid. Maar ik kom uit een dorp waar een orkest was en ja, ik wilde zingen en ik ben bij het kinderkoortje gegaan en daarvoor had ik al blokfluit en ging ik dwarsfluit spelen. En hoe kwam het dat je wist dat je wilde zingen? Wie had je gezien? Had je een voorbeeld? Heintje misschien? Heintje? Ja, ik weet het niet, ja. Is Heintje van mama, je bent de liefste van Nederland? Ja, die, weet je wel, dat was... Ja, ik weet nog dat ik helemaal weg was van een of andere Duitse... Ja, blond haar. En ik ben in Kerkrade, ben ik volgens mij naar een Duitse... Ja, nee, ik had geen...
Maar dus serieus, een van de vragen van Proest, hè, die een beetje leidend is wie was je voorbeeld? En dan is het antwoord serieus Heintje. Wanneer is de smaak in je leven gekomen dan? Ja, ja, weet ik niet. Ja, later na pas. Ik ben een laatbloeier, dat zeg ik ook altijd. Ja? Ja, alles gaat bij mij wat langzamer misschien dan de rest, maar dan kan ik tenminste wel vol instaan. Dus ja, misschien dat de muzikale kennis en inspiratie en allemaal voorbeelden pas later zijn gekomen. Zo Maria Callas, zeg maar, is pas later in mijn straatje voorbij. Ja. Daar ben je heel erg fan van, hè? Ja, ik vind het fantastisch. Omdat zij is een bijzondere vrouw. Wat zij allemaal heeft meegemaakt en dan toch zo krachtig en fragiel tegelijk kunnen zijn. Ja, dat is... Heeft dat met elkaar te maken? Dat je van iemand fan bent, als je ook het verhaal kent? Nee. Je kan ook genieten van iemands talent. Ja, als het maar van eerlijk is. Bij mij moet dat moet ergens van een natuurlijke bron komen of zo. Daar moet iets zitten wat een Eerlijkheid is een graadmeter. Ja. Als we het over talent hebben, wat is het talent wat je niet bezit, wat je wel graag zou willen hebben? Oh, god. Dat is van alles, denk ik. Moet ik goed over nadenken. Oh, dat mag. Neem een half minuutje stilte. Ja, welk talent, joh. Misschien dat... Spaar hem. Wat is je grootste talent dat je wel hebt? Dan komen we straks wel bij het talent dat je niet hebt. Dat is waarschijnlijk kracht en de valkuil. Dat ik alles vanuit een puurheid doe. Of zo. Een kwetsbaarheid. Ja. Waardoor ik op sommige momenten kan zijn en kan voelen of zo. En daar schiet ik dan in. Mijn grootste talent is misschien wel... Ik weet niet of dat op het toneel is. Wat? Je weet niet of het talent op je toneel... Op het toneel is, ja. Ik heb maar je neemt die kwetsbaarheid en die eerlijkheid toch juist heel erg mee naar het toneel? Ja. Ja, en daardoor denk ik dat ik goed ben in het zingen of in het overbrengen van iets. En je zegt dezelfde tijd, is dat een valkuil? Ja. Die eerlijkheid, komt dat dan ook omdat het te eerlijk is bijna... en omdat dat heel veel kracht en heel veel energie kost? Ja, dat is één deel inderdaad. En omdat ik sta zo... Ik geef ook iedereen kansen, ik geef iedereen alles... En dat kan wel eens tegen je... dat kan wel eens fout gaan. In de zin van dat je jezelf kan opvreten, een beetje. Want je bent ook een keer echt een beetje overspannen geweest, toch? Nou, overspannen zeg maar volledig ervan af. Ik probeerde het vriendelijk te houden, Suus. Ja, maar dat kwam... Ik liep op de toppen van mijn... en ik kreeg toen een ongeluk en dat tikte het erin. Maar dat komt omdat het alles vanuit die openheid en vanuit die eerlijkheid en vanuit die oprechte bron. Dus wat je bewondert in anderen, waar je op zoek naar bent bij andere kunstenaars, dat is ook hetgene wat je eigenlijk altijd zoekt bij jezelf als kunstenares. Ja, dat denk ik. En daarom is het ook vaak een struggle en een strijd als ik iets moet maken. Mm-hmm. Als ik iets moet doen, dan gaat het vanuit een ongelofelijke kracht. En als ik iets moet maken, vind ik het heel lastig. Want dan is het een struggle aan alle kanten die ik moet kneden en doen. En dan word ik helemaal gek. Dan kan ik alle kanten op schieten. Ja. Als je nou die tijd hebt, hè, deze tijd waarin je eigenlijk heel weinig kunt doen, hè, je kan niet optreden enzovoort, is dat dan een periode waarin je herbront, waarin je ook weer heel erg de existentiële vragen gaat stellen over je kunstenaarschap? Nou, over alles eigenlijk, ja. En heb je daar al een voorzichtige conclusie aan verbonden? Ga je dingen anders doen? Ga je andere dingen doen? Ga je het roer omgooien? Of... Nou, ik heb mezelf meerdere malen denk ik uitgevonden. En op het moment, ik ga ook andere dingen doen. Wat ga je doen? Ik ben een opleiding begonnen voor een bepaalde tak in de massagetechniek, zeg maar. Omdat ik weet dat mijn handen ook van alles willen en moeten al jaren. Maar daar had ik nooit de tijd voor. Ja. Daarnaast toevallig dat ik dus de vraag kreeg of ik iets wilde gaan doen in het theater. Nu in de komende weken. En ik was overrompeld door die vraag. Ik denk, Dus heb ik echt gezegd, oké, ik moet er even over nadenken. Daar zou ik normaal nooit over nagedacht hebben. Nee, het stond alleen maar op ja. Ja. En nu dacht ik, wacht even. En toen ben ik ook in mijn agenda gaan kijken. Toen dacht ik, waar moet ik nou de energie in stoppen? Ik bedoel,
afgelopen jaar heb ik ook veel energie in lucht gestopt, omdat het allemaal niet doorging. En dat is voor het volgend jaar nog steeds zo, want we weten niet hoe dat loopt. En toen dacht ik, volgens mij moet ik nu dus energie steken in de opleiding. De komende week heb ik veel in de opleiding te doen. Want dan heb ik dat in ieder geval goed gedaan. En ik kan niet altijd maar mijn energie verdelen in 20 takken. Dat gaat niet. Dus nu moet ik gewoon nee zeggen. Hoe het eigenlijk begon. Wijsheid komt met de jaren en ook leren nee zeggen. Ja. Dat heb je dan misschien geleerd. Nog heel even. Ik vind het toch, je blijft toch wel zingen en dansen en spelen en ademen voor de mensen. Of moeten we... Ja, nee, natuurlijk. Ik kan niet zonder. Ik weet inmiddels dat ik niet zonder kan. Ik moet dat doen. En dat blijf ik ook doen. En dit stukje is er nu bijgekomen, maar dat moet ik wel goed doen. Dus... Ik zie je ook nou de hele tijd met je handen werken. Masseur, dat had ik wel niet gezien. Maar ik snap het eigenlijk wel, dat het lijf of dat je iets met die handen... Nou, en het mooie is, mijn vader had een praktijk. En hij was gezondheidstherapeut. Dus hij deed ook veel meer. Hij werkte met stenen en hij kon echt mensen echt genezen. En daar heb ik een klein stukje van hem, heb ik wel. En nu is het de tijd om dat door te zetten. Was de dood van je vader dan ook de trigger om te denken... ik moet een klein stukje van wat hij deed overnemen of zo? Hij heeft het me zelfs gevraagd. Echt? Ja. Hij zei, jij kan dat. Dus je doet het gewoon voor hem? Voor ons beiden. Ik weet dat daar een stukje zit wat ik nog moet ontwikkelen. Mag. Ja. Oh, wat bijzonder. Ja, en dan is hij er altijd bij, denk ik. Hij is er ook. Ik merk dat echt, Op die momenten dat je aan het masseren bent of dat je aan die cursus bezig bent? Ja, en op meerdere momenten ook, hoor. Dan is hij echt bij me. Maar ik kietelde hem altijd op zijn hoofd. Ja. En eigenlijk vlak nadat hij gestorven was, toen... Ik de hele tijd had ik... En ik kon dat niet. Ik denk, wat heb ik nou toch... En op een gegeven moment zei mijn moeder... Ja, maar jij kietelde je vader altijd op je hoofd. Ik denk, verrek, ja. Dat deed er bij dicht. En dat deed er bij mij. En ook op momenten als ik het echt even niet weet. Is hij er altijd? Hij is er niet altijd. Ja, hij zal er altijd zijn, maar ik voel hem niet altijd. Ja. Maar dan, als je daarmee bezig bent wel. Ja. Hoe verandert je verhouding tot de dood als je vader sterft? Ben je er meer bang voor? Is het minder? Nee, ik ben er niet bang voor. Ik denk juist dat het zelfs heel mooi is. We zouden er met z'n allen meer mee bezig mogen zijn, denk ik. Ja? Ja, dat denk ik wel. Het is echt een stukje wat... Ik geloof erin dat je bent niet weg, zeg maar. Je bent wel weg, hè, je lijfelijke, maar er is van alles met ons. Er is meer. Het is daar, denk ik... Ik heb er ook altijd in geloofd dat het daar heel mooi is. En daar ben ik van overtuigd, eigenlijk. Een van die vragen op de lijst van Proest is... en ik heb hem nooit aan iemand durven stellen... maar is, hoe stel je je eigen dood voor? Misschien past die nu wel. Heb je daar wel eens over nagedacht? Hoe ik mijn eigen dood voor me zie? Hoe ik dood ga, weet ik natuurlijk niet. Maar ik stel me voor als ik aan de andere kant ben... waar dat dan ook mag zijn, dat ik echt... dat ik mensen tegenkom die ik op mijn pad zijn geweest. En dan dat ik daarna lekker ga uitrusten en die mijn films ga bekijken van wat ik nou allemaal gedaan heb. En of ik geleerd heb wat ik heb moeten leren. En dan denk ik dat ik daar blijf. Ik kom niet meer terug, joh. Mooi. Ja. Als we dit gesprek zingend zouden afsluiten samen, met welk lied zouden we dat doen? Ja, dan wordt het dan nu Somewhere Over the Rainbow. Oh ja, nou, doe maar een stukje. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Dankjewel, Suus. Alsjeblieft.